Please feel welcome. Great to have you in our midst. God bless you richly. Share the word of God with us in Dutch, English, Chinese, or whatever language you want to. Thank you so much. Oké, dankjewel. I am very happy to be here En ik ben today. heel blij vanmorgen hier te zijn. I am excited about so many believers here in the service this En morning. opgewonden door alle geloof. Oh, sorry, de jeugd kan naar eigen dienst gaan. Sorry. The youth is going to their youth service. Okay. I want to tell you a little bit about my background and why I'm here. I've come to talk to you about Jesus, but just so that you will know a little bit about what we're doing, I want to share. Ik wil een klein beetje even van mijn achtergrond vertellen, zodat je weet waarom ik hier ben. I was a pastor in the United States for 40 years. Ik ben 40 jaar lang voorganger geweest in de Verenigde Staten. And so I understand fully what our brother is doing here, and I have a great appreciation for this church today. En dan begrijp ik helemaal wat onze broeder hier doet. En ik heb een grote waardering voor de kerk vanmorgen. And then after 40 years, the Lord opened the door for me to serve him with the opportunity of Global University. En na 40 jaar voorgangerschap opende de Heer de deur dat ik hem kan dienen bij de Global University. In Global University, we have 220 offices. In Global University hebben we 220 kantoren. In 156 countries. In 156 landen. And my responsibility is connected with those offices and their directors. En mijn verantwoordelijkheid ligt in het contact maken tussen deze kantoren en hun leiders. And so I travel quite extensively to visit the offices, and that is why I am here in Curaçao today. En ik reis dus aardig wat om al deze kantoren te bezoeken en vandaar dat ik hier ook ben op Curaçao. This makes 77 countries for me to have visited. En nu heb ik al 77 landen bezocht. It might interest you to know that we have 425,000 students in the world. En misschien bent u geïnteresseerd in te weten dat wij 425.000 studenten hebben wereldwijd. And they are trained on a number of different levels. En ze worden op verschillende niveaus getraind. The levels which our sister Raji was talking to you about. Het niveau waarover zuster Raji sprak vanmorgen. And then we offer also a bachelor's degree. En we bieden ook aan een bachelorsgraad. A master's degree. Een meestersgraad. And a master's of divinity degree. En ook een masters in divinity. And finally our doctoral of ministry degree. En ook onze doctoraat. And all of those are accredited with the United States. En al deze zijn dus erkende opleidingen in de Verenigde Staten. And so if you have any interest in training in that direction, we would be happy to help you Als as u well. geïnteresseerd bent om getraind te worden in die richting, dan willen we u graag daarmee helpen. I would like to tell you quickly about some of the larger projects that we are working with in the world. En ik wil u graag vertellen over een van de grotere projecten waarmee we werken in de wereld. In Cuba, we have more than 3,000 students that are training to be pastors. In Cuba hebben we meer dan 3000 studenten die opgeleid worden tot voorganger. They are training at a bachelor's degree level. En ze worden opgeleid op het bachelor's degree niveau. And when the church in China found out what was happening in Cuba, they asked us if we could help them. En toen de kerk in China ontdekte wat wij deden en in Cuba vroeg ze of wij ook hun konden helpen daarmee. And so we began to train through the underground church that is in China. En we begonnen te trainen door de ondergrondse kerk die in China is. By a blessing of the Lord, He has given us opportunity to put all of the material on the internet in China. En door de zegen van de Heer hebben we alle materiaal op internet kunnen plaatsen voor China. This is very important for the church in China because it is growing so rapidly. Dit is heel belangrijk voor de gemeente in China, want die groeit zo heel snel. And most of these students are underground church pastors. En meeste van onze studenten zijn ondergrond kerkvoorgangers. And so at the present we are training more than 25,000 students in China. En op het moment trainen wij meer dan 25.000 studenten in China. In Vietnam we have more than 9,000 In students. Vietnam hebben we meer dan 9.000 studenten. In India we are going to be training 25,000 students in India. In India zijn we bezig voor te bereiden voor 25.000 studenten. Who will be planting churches in unreached people groups. Die gemeenten zullen stichten in groepen van mensen die nog niet bereikt zijn. These are places where we could not send a missionary. Dit zijn plaatsen waar we geen zendeling naartoe konden sturen. Because they would kill us. Omdat ze ons zullen doden.
but the Indian culture looks quite differently upon a Indian native person that will want to start a church in their house. Maar Indiaanse cultuur kijkt anders naar een lokaal persoon die een gemeente in hun huis wil beginnen. And so our material has been translated into the 10 major languages of India. En ons materiaal is dan ook vertaald in de 10 hoofdtalen van India. And these students who are working toward a bachelor's degree in Bible, En deze studenten die werken aan een bachelor's graad in de Bijbel. after their first year, they must plant a church. Na een eerste jaar opleiding moeten ze al een gemeente stichten. If they do not plant a church, then they cannot continue with their Als ze education. geen gemeente stichten, kunnen ze niet doorgaan met hun opleiding. And so we believe that the result of this, there will be more than 600,000 people that will come to Jesus Christ. En we geloven dat als resultaat hiervan er zeker 600.000 mensen tot Jezus So I zullen think that komen. makes all of us happy. There Ik will denk be dat so maakt many ons allemaal coming to blij als er Christ. zoveel mensen tot Jezus komen. God is working in the little country of Burma, God werkt in het kleine landje Burma. where we have more than 1,000 pastors training at this level. Meer dan 1000 voorgangers op dit moment opleiden. And one of the brand new things that is almost ready to be launched is our Arabic School of the Bible. En een van onze nieuwste projecten is de Arabische school van de And Bijbel. again, it will be placed on the internet. Ook dat zal op internet geplaatst worden. And Muslim believing people around the world will have opportunity for training. En de moslimmensen zullen allemaal over de hele wereld kunnen worden opgeleid. And so we're very happy for the opportunity the Lord is giving We us. zijn ontzettend blij met de gelegenheid die God ons geeft. And for the many that are finding Christ, En voor de velen die tot Jezus komen. and for the way the church is growing. En voor de manier waarop de gemeente groeit. But it is a particular blessing to be here in Curaçao Maar het with is you een today. heel bijzondere zegen om ook vanmorgen bij u It te is mogen an zijn. opportunity I would never have dreamed that I would Het is een have. gelegenheid waar ik nooit van had kunnen dromen. And my heart is just full of joy because of what I see that is happening here. En mijn hart is vol blijdschap om te zien wat God hier doet. But the pastor has been gracious to ask me to come and share a message this De morning. voorganger heeft mij willen vragen om hier te komen spreken. So I don't want to labor you with the details any Ik further. zal er niet langer met allerlei details lastigvallen. And I'm going to be sharing a story out of the book of Luke En ik ga met u delen uit het boek Lucas in chapter 10 in hoofdstuk 10 and in verse 30. en vers 30. Lucas 10. It is a story that is very commonly known by Het Christians. is een verhaal wat heel bekend is bij de christenen. And so I'm not coming to you with something that will be brand new to you. Ik kan u iets vertellen wat helemaal nieuw is voor It u. is the story of the Good Het Samaritan. is het verhaal van de Barmhartige Samaritaan. It is the story that most likely you could talk about as well as I can talk Het is about. een verhaal waar u net zo goed over kunt spreken als ik. But I believe the Lord has given me a little thought here that I trust will bless your heart. Maar ik geloof dat de Heer me wat gedachten heeft gegeven die u zullen And in zegenen. order to enter into the direction the Lord has given me, I want to tell you a sports story from the United States. En als introductie wil ik u een sportsverhaal vertellen uit de Verenigde Staten. I forgot to ask our sister Raji and the pastor if baseball is a story that how many people understand baseball? Hoeveel van u begrijpen baseball? Well, that is great. That is really good. Dat is heel goed. Some of the best players in America are Curaçaoans. Good. I am so happy to hear this. Well, this is a story that comes from baseball a number of years ago. Dit is een verhaal wat uit baseball komt een paar jaar geleden. And it is about two American baseball stars. En het gaat over 2 Amerikaanse baseballsterren. The main person that I'm going to talk to you about is this man whose name was Dwight Evans. En de persoon waar ik voornamelijk over ga spreken is deze van He Dwight was Evans. a great star. Hij was een geweldige ster. Now the other person is one that you might know, and his name is Ted Williams. En die andere, misschien kent u Just ook leave it Ted there for a Williams. little bit. Ja, laat maar even, ja. Ted Williams, he was also a star. Ted Williams was ook een ster. But Dwight Williams, who received Dwight Evans. Dwight Evans received a number of awards while he was playing baseball. Dwight Evans heeft verschillende onderscheidingen gehad terwijl hij baseball speelde. And I could spend quite a bit of time talking to you about them, but I won't. En ik kan heel lang over spreken, maar dat zal ik niet doen. The best thing about Dwight's life was he was a Christian. Het beste van het leven van Dwight was dat hij een christen was. In fact, he still is alive. En in feite, hij leeft nog steeds. And he
in fact, attended an Assemblies of God church En hij bezocht ook een Assemblies in of the God state of gemeente Florida in de staat Florida. after he retired. Nadat hij gepensioneerd was. And one day he was out playing golf with his pastor. En op een dag speelde hij golf met zijn voorganger. It gave the pastor an opportunity to ask him some questions. En gaf de voorganger de gelegenheid hem een paar vragen te stellen. And he asked him, Dwight, I wonder, how well did you know Ted Williams? En hij vroeg, Dwight, ik vraag me af, hoe goed kende jij Ted Williams? Well, he said, I knew him quite well. Zij kende hem redelijk goed. For quite a while, as I played for the Boston Red Sox, he was my batting coach. En een hele tijd dat ik speelde voor de Red Sox, was hij mijn coach, mijn leider. And the pastor said, well, how well did you get along with him? En de pastor vroeg, en hoe goed ging je met hem om? He said, really not too well. Hij zei, we konden niet zo heel goed vinden met elkaar. There were two reasons. Er waren twee redenen. The first one was he did not like the way that I hit the ball. De eerste was, hij vond het niet goed de manier waarop ik de bal sloeg. And you have to see that he hit 385 home runs in his career. En je moet zien, hij heeft dus 385 home runs geslagen in zijn carrière. Ze was geen slechte speler. But Ted Williams did not like the way he hit the ball. Maar Ted Williams vond het niet goed de manier waarop hij sloeg. And he would say to him, everyone knows that in order to hit the ball right, you have to swing down. En hij zegt, iedereen weet dat om de bal goed te slaan, moet je van beneden uitslaan. But you're swinging up on the ball. En jij zwaait hem omhoog. So go over there and practice till you can do it right. Zeg, ga aan de andere kant staan en oefen tot je het goed kunt doen. And so he said, I would go over and I would try with everything in me. I would try to do it the way he wanted me to do it. Hij zei, ik voldeed dan aan zijn vraag en ik probeerde met alle macht te doen wat hij vroeg. But I just couldn't do it the way that he wanted me Maar to ik kon het gewoon niet doen de manier waarop hij dat vroeg. So I would go back to the home plate and hit it the way I wanted to and it would go over the fence. En dan ging ik gewoon naar de home base weer en ik sloeg de bal en dat ging over het hek. He just didn't like me. Maar hij vond het niet vinden met mij. There was another reason he didn't like me. En de tweede reden waarom hij mij niet leuk vond. He said, I love the Lord Jesus with all of my heart. Ik had de Heer Jezus lief met mijn hele hart. And Ted Williams did not love God. En Ted Williams had God niet lief. So there was a spiritual warfare Er was between the een two geestelijke oorlog tussen die twee. And they really went through a number of years with their relationship and didn't talk to one another. En ze hadden een gespannen relatie, jarenlang, en ze spraken niet met elkaar. And then he said, there was the day when Ted Williams got very sick. En toen kwam de dag aan dat Ted Williams heel erg ziek werd. He died a desperate death. En hij stierf een wanhopige dood. But before he died, the Boston Red Sox decided that they would have a big celebration in his honor. Maar voor hij stierf had de Boston Red Sox besloten om ter zijn eer een grote viering te doen. And so he said, my wife and I got an invitation to come. En zei, mijn vrouw en ik kregen ook een uitnodiging om te komen. And I said to my wife, I really think that we should go. En ik zei tegen mijn vrouw, ik denk dat we echt moeten gaan. So on the day that the crowd gathered, they gathered in the very large ballroom. Dus op de dag dat iedereen samenkwam in een grote ballroom. And a very large crowd of people. En een hele grote groep mensen. They wheeled Ted Williams in a wheelchair. En in een rolstoel brachten ze hem binnen. Because he could no longer walk. Hij kon niet meer lopen. And he could no longer talk. En hij kon ook nauwelijks meer spreken. And so he came into the room and many friends were greeting him and talking to him. Ze kwam de kamer binnen en vele mensen groetten hem en spraken tot hem. But he said, I didn't go over to where he was because I didn't want to spoil his special day. Hij zei, maar ik ging niet naar hem toe, want ik wilde zijn speciale dag niet bederven. But about halfway through the occasion, he said, I happened to catch his eye across the room. Maar hij zei, halverwege de gelegenheid maakten we oogcontact. And he was over there waving me to come. En hij wenkte me om te komen. And he said, I was surprised. En ik was verbaasd. He wants me to come? Nee, dat ik kom? Yes, he said. Yeah, en you want to come. So he started walking across the room. En hij begon de kamer door te lopen. To get to where he was. Om naar hem toe te gaan. And while he was walking, he wondered, what is he going to say to me? En terwijl ik naar hem toe liep, vroeg ik me af, wat gaat hij tegen me zeggen? Is he going to say, you did okay? Gaat hij tegen me zeggen, je hebt het ook goed gedaan? Is he going to say, I'm sorry for the way that I have treated you? Gaat hij zeggen, het spijt me, niet wat ik met je mee omgegaan? What is he going to say to me? Wat gaat hij tot me zeggen als hij daar komt? So when I got there, En dus toen ik daar he aankwam, motions me to bend down.
vroeg hem om te buigen. And put my ear by his mouth. En mijn oor bij zijn mond te brengen. So I could hear what he was saying. Zodat ik kon horen wat hij zei. Because he can hardly talk anymore. Want hij kon nauwelijks meer And praten. so I put my ear down by his mouth. En ik plaatste mijn oor bij zijn mond. And this is what he En said. dit is wat hij zei. He said, Hij zei, you could have done better. je had het beter kunnen doen. You could have done better. Je had het beter kunnen doen. That's all he said. Dat is al wat hij zei. That was it. Dat was het. And I got to thinking about that. En ik begon erover na te denken. I think about what the Bible says. En ik denk over wat de Bijbel zegt. One day we will all go the way of the earth. Eén dag gaan we allemaal de dag van het vlees. And one day we will stand before the Lord. En op een dag zullen we voor de Here staan. The Bible talks about it in the book of De Revelation. Bijbel spreekt erover in het boek And Openbaring. in the book of 1 Corinthians. En in 1 Korinthe. On the great judgment day we will stand before the Lord. Op de grote dag van het oordeel zullen wij voor de Heer staan. And when we get there, En als we daar he aankomen, will hand all of the rewards. dan gaat hij ons onze prijzen uitreiken. Not for the things that we have done before we know Jesus. Niet de dingen, voor de dingen die we hebben gedaan voor we Thank Jezus God we are kenden. saved and we are forgiven. Maar dank God, we zijn gered, we zijn vergeven. But he will give the rewards for the ways that we have lived our lives. Maar hij zal ons belonen naar de mate wij, de manier waarop we geleefd For the hebben. ways that we have invested our energies, Voor de manier waarop we onze energie hebben geïnvesteerd, onze talenten, our finances. onze financiën. And I got to thinking about that. En ik begon erover na te denken. One day I will stand before the Lord Op by een myself. dag zal ik alleen voor Gods aangezicht staan. And when he calls you and me to come before him, En als hij u en mij roept om voor hem te verschijnen, we will not be going along with our pastor. dan gaat onze voorganger niet mee. We will not be going along on the arm of our spouse. Dan gaan we niet hand in arm met onze We will not echtgenoot. even be standing beside our very best and most respected Christian friend. We zullen niet eens staan naast onze meest waardevolle christelijke vriend. You and I will stand before him alone. U en ik zullen alleen voor hem staan. And I got to thinking about that. En ik dacht daarover na. When I stand before the Lord, Als ik voor de Heer sta, I don't want to hear him say to me, wil ik hem niet horen zeggen tot mij: Ted, you could have done better. Ted, je had het beter kunnen doen. I want to hear him say, well done, thou good and Ik wil dat faithful hij servant. zegt: wel gedaan, gij goede en getrouwe knecht. You've been faithful. Je bent trouw geweest. Enter into the joys of the Lord. Ga binnen in de heerlijkheid des Heeren. Amen. Amen. So to illustrate that thought, En om die gedachte te I illustreren, want to use the story of the Good Samaritan. wil ik het verhaal van de barmhartige Samaritaan In the gebruiken. book of Luke, In het boek Lucas it says to us, staat er: one day op een dag there was a man going down from Jerusalem to Jericho. daalde een man af van Jeruzalem naar Jericho. And he fell among thieves and robbers En hij viel in de handen van dieven en who rovers, stripped him die hem clothes off. uitkleden and beat him en hem sloegen. and departed and left him half dead. En ze gingen weg en lieten hem half dood achter. And then the Bible says there was a man coming down the road. Dan zegt de Bijbel, er kwam een man over de weg langs. He was a priest. Hij was een priester. And we read the story and we think, well, this is a good thing. En we lezen het verhaal en we zeggen dat is iets goeds. He will help him. Hij zal hem zeker helpen. Here comes the pastor. Hier komt de voorganger. He will help him. Hij zal hem helpen. But no, Maar he nee, saw him and went around on the other side of the road. hij zag hem liggen, maar ging om een ommetje langs de andere kant van de weg. And we don't say it, but we often read that and we think En we zeggen het niet, maar we lezen het vaak en we denken: he should have done better. hij had iets beter moeten doen. Then it says there was the Levite came along, En de leviet kwam langs. and we think, well, this is a good thing En we too. denken: dat is iets goeds. Here comes the Sunday school teacher, Hier komt de zondagschoolonderwijzer. or the board member, Of het lid van het or bestuur. the worker in the church. Of de werker in de kerk. Maybe the person handling the sound. Misschien de persoon die het geluid doet. They will help him. Ze zullen hem zeker helpen. This is good. Dat is goed.
But no, Maar nee, it says when he saw him, zegt, toen hij hem zag, he too went around on the other side of the ging hij road ook aan de overzijde voorbij. and went on by. En ging langs. And we read that, we hear it, En we lezen het en we horen and we het. think to En we ourselves, denken bij onszelf, you should have done better. je had het beter moeten doen. And then the third thing that happened was there was another man coming down En the dan road. is het derde, een andere man komt langs. This man is a En Samaritan. deze man is een Samaritaan. And he is a man who hated the Jews. En hij is een man die van nature de Joden haatte. He hated the Jews. Hij haatte de Joden. For 500 years, the Jews and the Samaritans never got along. 500 jaren lang hadden de Samaritanen en de Joden konden niet met elkaar opschieten. But it says when he saw him. Maar er staat toen hij hem zag. We can go to the next slide. He saw him. Hij zag hem. We kunnen naar het volgende plaatje. And he went. En hij ging. And he helped him. En hij hielp hem. He poured the wine and the oil on his wounds. Hij goot de olie en de wijn in de wonden. He cleaned them up. Hij reinigde die He wonden. put him on his animal. Hij plaatste hem op zijn ezels en And he took rijdier. him to the end where they could take care of En hij him. nam de herberg waar ze voor hem konden zorgen. And he said to the innkeeper, En- now I want you to help him. I want En you to take care of him. zei tegen de waard, ik wil dat je hem helpt. And he put his hand in his pocket and he pulled out 2 coins. En hij stopte zijn hand in zijn zak en haalde 2 geldstukken He eruit. gave them to the innkeeper. En hij gaf die aan de waard. And he said, whatever you have to spend, Hij zei, wat je ook moet spenderen, you spend and take care of him. zorg voor deze man. And if you have to Wat het spend ook kost. more, Als je meer kost, when I come back, als ik I terugkom, will pay you back. zal ik je dat ook betalen. Now this is the thought that comes to me. En dit is een gedachte die tot mij komt. We often read or talk about this story. We lezen vaak en spreken over we dit verhaal. receive its message that we are supposed to be the good Samaritan. En we ontvangen het verhaal dat wij die barmhartige Samaritaan moeten And zijn. that's not a bad way to understand the story. En dat is geen verkeerde manier om het verhaal But te I'm begrijpen. thinking maybe it isn't the good Samaritan we're supposed to be like. Maar misschien, ik denk, is het niet de barmhartige I'm Samaritaan thinking that zoals the we good moeten zijn. Samaritan is Jesus. Ik denk, de barmhartige Samaritaan is Jezus. Jesus is the good Samaritan. Jezus is de barmhartige He Samaritaan. finds them Hij vindt die man and he brings them to us. en hij brengt ze bij ons. We are more like the innkeeper. Wij zijn meer als de waard, de man die de herberg runt. And sometimes he brings them into the church. En soms brengt hij de mensen in de kerk, But most of the time, no. maar meestal niet. He brings them to us where we work, Hij brengt ze bij ons waar we or werken, where we live, of waar we wonen, or where we shop, of waar we onze boodschappen at doen, the grocery store. in de kruidenierswinkel. And he brings them to us. En hij brengt ze bij And ons. many of them are wounded and they are broken. En velen zijn verwond en gebroken. And God wants to use us En to God help wil them. ons gebruiken om hen te helpen. And he says to us, whatever you have to do to help them, En hij zegt tot ons, wat je ook moet doen om ze te helpen, I will pay you back. ik zal je ervoor When I terugbetalen. come, I will pay you Als back. ik kom, zal ik je ervoor betalen. How many of you know that when he comes, he's going to pay us back? Hoeveel ervan weten, als hij But how komt, many gaat of hij you ons also know betalen. he doesn't always wait to come back to pay us back? He rewards us Maar hij beloont ons ook tussentijds in, door, in voordat hij in komt. many ways. Op vele manieren. Sometimes it's through spiritual blessings. Soms is het door geestelijke zegeningen. Sometimes it's through our finances. Soms door onze financiën. But God always pays us back. Maar God betaalt ons altijd terug. He saw the man. Hij zag de man. Now when I think about he saw the man, Als ik aan denk van hij zag de I man, think about an experience I had when I was in the country of Cambodia. denk ik aan een ervaring die ik had toen ik was in het land Cambodja. It was when I was pastoring, Ik was de voorganger die tijd. and I had gone over to Cambodia to visit a young couple from our church. En ik ging naar Cambodja om een jong echtpaar uit onze gemeente te They bezoeken. had been given an assignment to be missionaries in Cambodia. Ze hadden een opdracht ontvangen om zendelingen te zijn in And so Cambodja. I was traveling and I went to see them. En dus reisde ik en ik ging ze opzoeken. And when I got there, En toen ik daar I aankwam, had an experience that I will never forget. had ik een ervaring die ik nooit zal vergeten. Darren was showing me around the town where they lived. En ze toonden mij de stad waar ze woonden. It was a little town called Kampong Sam. Het was een klein stadje genaamd Kompong Sam.
And it is a little fishing Een village klein down vissersdorpje on the coast of the Sea of Thailand. bij de kust van Thailand. And so he is showing me around, En hij toonde me rond. and he takes me to the En orphanage, hij bracht me naar een weeshuis. which was the place of his responsibility. Op de plaats waar hij verantwoordelijk He was. was assigned to take care of the orphanage, Hij had de taak om te zorgen voor het where there were weeshuis. many children who had been left without parents because of the war in that time. Waar er heel veel kinderen die daar achtergelaten waren ten gevolge van de oorlog die tijd And daar so plaatsvond. I am very impressed as he shows me the En orphanage. terwijl hij me het wezen had zien, ben ik heel erg onder de He indruk. takes me to the classrooms. Hij brengt me naar de klaslokalen. He introduces me to the teacher. Introduceert mij bij de And there leraren. are so many happy children. En er waren zoveel blije kinderen. I was so excited just to see En them. ik was zo blij om ze te zien. And he showed me where they sleep. En hij toonde me waar ze slapen, He showed me where they eat. waar ze eten. He showed me where they do their Hij chores. toonde me waar ze hun werkjes willen doen. All of the grounds that were so neatly kept. En het hele terrein was zo netjes But onderhouden. it was the last place that he took that impacted my Maar de life. laatste plaats waar hij me bracht, dat gaf echt indruk. He took me to the nursery. Hij bracht me naar de crash. And when I got to the nursery, And- I looked in through the door. En ik in de crash kwam, keek ik door de deur. And show the next picture. This is what I saw. En dit is wat ik zag. Oh, Oh, there we are. daar hebben we A tiny baby. een kleine baby. And obviously she has a problem. En duidelijk heeft ze een probleem. She has the cleft lip and the palate. Een hazenlipje en een gespleten verhemelte. Her name is Sarah. Haar naam is Sarah. I want to tell you her story. En ik wil u haar verhaal vertellen. 5 days before I came, 5 dagen voor ik kwam, she was found in the jungle werd ze gevonden in de jungle. by a Christian lady. Door een christelijke dame. The Christian lady, her name was Sean Ron. En de christelijke dame, haar naam was Sean She Ron. was out in the jungle picking up sticks En ze liep in het bos stakjes te that rapen. she would use to make the house warm Die ze gebruikte om het huis te verwarmen. and cook the food for the family. En het eten te koken voor de familie. And as she was bent over to pick up a stick, En toen ze zich boog om een stok op te rapen, she thought she heard the faint cry dacht ze dat ze of a baby. een baby hoorde huilen in de verte. It seemed to be a frightened cry. Het leek een angstige roep. And so she raised up and En she ze was stond thinking, op I think this is a cry of a baby. en ze dacht, dit is een baby die huilt. So she decided to try to find the baby. Dus ze besloot om te proberen die baby And te she was vinden. going through the jungle, following the sound with her ear. En ze ging door het bos en ze volgde het geluid met haar oren. And finally she comes across a clearing in the jungle. En uiteindelijk komt ze op een open plek in het bos. And on the jungle floor lies the baby. En op de vloer daar in het bos ligt de baby. The baby is crying desperately. En de baby die huilt wanhopig. It is covered with big red ants and flies that are biting her. Het is bedekt met vliegen en mieren die haar bijten. And so Shanran decides to do something En about it. Shannon besluit er iets aan te doen. She picks up the baby. Ze raapt de baby op. She cleans the baby off. Ze maakt de baby She schoon. takes care so there's no ants and there's no flies Ze biting. doet de mieren weg en de vliegen. And she takes the baby to the nursery at the orphanage. En ze brengt de baby naar de crash bij het And weeshuis. 5 days later I came along. En 5 dagen daarna kwam ik daar. Go to the next one. Ga even naar het volgende. This is what I really saw. Dit is wat ik zag. I borrowed the other picture, Ik heb het andere geleend. but here's the baby. Hier is de baby. She's no longer frightened and crying and in torment. Ze is niet langer bang, angstig en huilend, And the red spots gemarteld. are almost completely gone. En de rode plekken zijn bijna allemaal weg. And she's happy and she's well cared for. En ze is blij, wordt goed verzorgd. She's being fed. Ze wordt gevoed. She has a place to sleep. Ze heeft een plaats om te And slapen. everything is better. En alles is beter. So when I go home Dus- to my church, Toen ik naar het huis ging, naar mijn I kerk, am telling my church about the experiences that I had. vertelde ik mijn gemeente over de And I ervaring die ik told had the gehad. story of little baby Sarah. En ik vertelde het verhaal van kleine baby Sarah. And then at the end of the message, En toen aan het eind van de boodschap, we had dismissed, we had prayed, and church was over. de gemeente hadden we al afscheid genomen, we hadden uitgezegend. There
was a very old couple that came to talk to me. Was er een heel oud stel wat tot mij Go moest to the spreken. next slide. And they came to talk to me about the baby. En ze kwamen tot mij spreken over de baby. Their name is Bill and Thelma Brewster. Ze heten Bill en Thelma Brewster. She is 91 Zij is 91 and he is 92. en hij is 92. Yes. And they said, Pastor, we would like to do something to help the baby. En ze zeiden, pastor, willen wij iets doen om de baby te helpen. They said, we would like to pay for the surgery that it will take to correct her Ze problem. willen betalen voor de operatie om het probleem te verhelpen. Do you think that you can help us? Denk dat je ons kunt helpen. And I said, well, I don't know, but I will try. Ik zei, ik weet het niet, maar ik ga proberen. So the next day, I came to the De office volgende dag ging ik naar mijn and I got kantoor on the telephone en ik nam de telefoon and I op. called our missions department at the headquarter building. En ik belde naar het zendingsdepartement op het hoofdkwartier. They quickly put me in touch with a lady. En ze brachten me in contact met een dame. And I told the story that I'm just En telling ik you. vertelde het verhaal wat ik u net verteld heb. And I said, is there any way that we can help them? The Brewsters would like to pay for the surgery. Is er een manier om dit babytje te helpen? De Brewsters willen betalen voor de Well, they said, operatie. yes, there En is. ze zeiden, jawel, er is een manier. They said, we will arrange for the Mercy ship, Wij zullen in orde maken dat de Mercy which schepen, is like a hospital, met een soort christelijk hospitaalschip, floating on the ocean, the sea. en die vaart op verschillende And we oceanen. will bring the Mercy ship along the coast of En we Thailand, zullen dat Cambodia, I'm Mercy sorry, schip brengen bij de kust van in Cambodja, the Sea of Thailand. in de zee van Thailand. And they will take baby Sarah out onto the ship, En ze zullen baby Sarah op het schip brengen and they will perform the surgery. en zullen de operatie daar doen. And the Brewsters paid the bill. En de Brewsters betaalden voor de rekening. And the Brewsters paid the bill En de Brewsters betaalden de rekening for 11 subsequent surgeries voor nog andere 11 that it operaties. took to take care of the problem. Die nodig waren om het probleem helemaal te verhelpen. Because they decided they could do something to help. Want ze besloten ze iets konden doen om te helpen. And then 10 years go by. En dan 10 jaar gaan voorbij. And it is Christmas time. Het is kerst. And I'm on the telephone. En ik zit weer aan de I've telefoon. called Cambodia. En ik belde naar I'm Cambodja. talking to Darren and Diana on the En phone. ik sprak tot Darren en Diana My aan de friends, telefoon. wishing them Merry En ik Christmas. wenste ze een goed kerst. And I had not pre-thought to do this. En ik had het niet van tevoren But bedacht om while we wat te were doen. talking, I said, I wonder how is baby Sarah doing? Maar terwijl we spraken, zei ik, hey, ik vraag me af, hoe gaat het met baby Sarah? They said, it is a good story. Dat is een heel goed verhaal. Baby Sarah has been adopted. Baby Sarah is geadopteerd. She's been adopted by a pastor and his wife. Ze is geadopteerd door een voorganger en zijn The vrouw. pastor was from England, En de paas was van Engeland. and the wife was from the United En de States. vrouw van Amerika. And now baby Sarah is living with them, En nu woont baby Sarah bij hun. and she's no longer crying. Ze huilt niet meer. She's no longer hungry. Ze heeft geen honger She's meer. no longer frustrated. Niet meer and painful. gefrustreerd. En pijn. She's being taken care of. Ze wordt goed voor de And she's gezorgd. being given an education. En ze krijgt een opleiding. And she will grow up in the Cambodian society, En ze zal groot worden in de living Cambodjaanse just maatschappij. below the most wealthy people in the country. Wat betreft het niveau van Cambodja zal ze leven op het niveau van bijna de hoogste rangen. All because somebody decided to do something about the problem. Alleen maar omdat één persoon besloot iets te doen aan het probleem. And so I'm thinking that is God's message to us. En ik dacht eraan, dat is Gods boodschap voor ons. The Brewsters did what they could do. De Brewsters deden wat zij konden doen. Shanron did what she could do. Shanron deed wat zij kon doen. She took the baby to the Ze orphanage. bracht de baby naar het weeshuis. The orphanage did what they could do. Het weeshuis deed wat zij konden doen. And the parents did what they could do. En de ouders deden wat zij konden And doen. God gave me the privilege to do what I could do. I took the story home to the United States En and I told it. God gebruikte mij om te doen wat ik kon doen. Ik bracht het verhaal naar Amerika. And that is the way the church works. En zo werkt de kerk. God does not give us all the same job to God do, geeft ons niet allemaal hetzelfde werk om te doen. but He gives us, every one of us, something that we can do. Maar hij geeft ons elk een iets wat we kunnen You doen. have people living close to you. En u hebt mensen die dicht bij u You have wonen. people come by where you work, U hebt mensen die langskomen waar where u you shop. werkt.
waar u boodschappen doet. And God wants us to En do what God we wil can dat do. wij doen wat wij kunnen doen. Well, then the years go by. En de jaren gaan voorbij. And now the Brewsters are really old. En nu zijn de Brewsters echt heel oud. They were a close couple. Ze waren een heel verbonden paartje, heel innig. He always said to her, I hope that I die first. En hij zei altijd tegen haar, ik hoop dat ik eerst sterf. Because if you die Want als jij first, sterft I eerst, don't think I can take it. dan denk ik niet dat ik het kan redden. Oh no, she said, I hope I die Ze first. zei, nee, ik hoop dat ik eerst sterf. Because if you go first, Want als jij eerst gaat, I don't think I can handle it. denk ik niet dat ik het aan kan. And so this is the way they were. They were very close. En zo waren ze. Ze waren heel dicht bij elkaar. They came to the church every time the doors were Ze open. kwamen elke keer als de kerk was, They kwamen were ze. there for Sunday morning Ze service. waren They zondagmorgendienst. were there for Sunday night Ze waren service. zondagavonddienst. And they were there on Wednesday for the prayer En ze service. waren op woensdag voor de And gebedstond. now the Brewsters have gotten really old. En nu waren de Brewsters echt heel erg oud. And he no longer can drive his car. En hij kan zijn auto niet meer rijden. And I was happy. En ik was They blij. took the keys away from him. Ze hebben de sleutels van hem Because he would weggenomen. come into the parking Want lot hij of kwam the de church. parkeerplaats opgereden van And de I was kerk. always afraid he was going to hit my car. Ik was altijd bang dat hij mijn auto zou slaan. So I was happy. Dus ik was blij. But they had a problem. Maar ze hadden een probleem. They can no longer drive to church. Ze kon niet langer naar de kerk rijden. Do you know what they did? Weet je wat ze deden? They sold their property. Ze verkochten hun bezit. And they bought a home En ze kochten een huis. adjacent to the parking lot of the church. Grenzend aan de parkeerplaats van de kerk. So they could walk to church now. Zodat ze naar de kerk konden lopen. And they're always there for Dus every ze zijn er service. altijd daar voor elke dienst. And Mrs. Brewster, she always greeted me. En mevrouw Brewster groette me altijd. Would you stand, please? Ga even staan. And she would meet me En ze ontmoette mij in the aisle. in de gang. And she would take me by the hand. En ze nam me bij mijn hand. And she would look me in the En ze eye. keek me in de ogen. And she would say, En ze zei dan, just think, Pastor. denk voorganger, This may be the day. dit is misschien de dag. This may be the day when Jesus comes. Dit is misschien de dag als Jezus komt. And she would be crying En ze huilde. every time she saw me. Elke keer dat ze me zag. It was not an act. Het was niet iets She wat was ze, very sincere. speelde, maar het was heel oprecht. This may be the day when Jesus comes. Dit is misschien de dag dat Over Jezus and over komt. again. Elke keer opnieuw. Thank you. Then the day came En toen when kwam Mr. Brewster got very sick. Kwam de dag dat meneer Brewster heel erg ziek werd. And they put him in the hospital. En ze plaatsten hem in het hospitaal. He's 97 Hij was 97. and he's very sick. Hij was erg ziek. And after 5 weeks, En na 5 weken, he's not getting better, he's getting worse. hij wordt niet beter, maar alleen maar erger. And so we are thinking this must be God's time. En wij dachten, oké, dit is Gods Brother tijd. Brewster is going to heaven. Hoe de Brewster gaat naar de hemel. And then one morning, real early in the morning, And before the sun came Op up, een morgen heel vroeg voor de zon opging. their only daughter Hun enige dochter is calling me on the telephone. belde me op de telefoon. And she's apologizing. Pastor, I'm so sorry to wake you En up. ze verontschuldigde zich. Voorganger pastor, het spijt me zo om je lastig te vallen. But she said, I thought you should be the first to know. Maar ik dacht, jij moet de eerste zijn die het weet. Last night, mother died. Gisteravond is moeder overleden. Mother died. Moeder overleden? We thought Brother Brewster was dying. We dachten dat moeder Brewster overleden zou. Mother died. Nee, moeder is overleden. 20 hours later, 20 uur daarna Brother Brewster died. is moeder Brewster dood. The only time in my pastoring ministry De enige keer in mijn voorgangersbediening that I had a funeral service for 2 people at the same time. dat ik voor 2 mensen tegelijk moest begraven. And Brother Brewster is in the casket. It's going this way. En moeder Brewster ligt in de kist en die gaat die kant uit. And Sister Brewster is in this casket Sister and it's going this way. Brewster in die kist en die gaat die kant uit. And so I shared the funeral message. En ik deelde de boodschap voor de And overledene. in the message I told them the story that I'm telling you. En in de boodschap vertelde ik het verhaal wat ik u verteld heb. Because you see now, the Brewsters are standing in the presence Want of ziet God. u, nu staan de Brewsters in de tegenwoordigheid van God. And they don't have to hear him say, En ze hoeven hem niet horen zeggen. you could have done Je had het beter kunnen doen. that. Enter into the joys of God. Ga binnen in de blijdschap van de Heer. It will one day be our time. Op een dag zal onze tijd daar zijn. We don't want to hear him say, you could have done that. We willen hem niet horen zeggen, je had het You beter can kunnen help your doen. pastor.
Je kunt je pastor You can helpen. help your church. Je kunt je gemeente You can helpen. minister to your Je neighbors. kunt de buren helpen. Remember that he said, whatever you have to spend, En luister, hij zei van, wat het je ook gaat kosten, when I come back, als I ik will terugkom, pay you back. zal ik het je terugbetalen. Shall we pray? Zullen we bidden?